Brechtje en Nelleke zijn met hun liedje Wat en een mooie dag op de 17e plek geëindigd in de finale van het LVK. Vrijdagavond streden 19 finalisten in Grubbevorst om de felbegeerde eerste plek. Brechtje en Nelleke waren blij verrast toen zij 2 weken geleden te horen kregen dat ze met hun nummer Venray mochten vertegenwoordigen op het LVK. En vrijdagavond was het zover. De 2 Venraysen waren samen met 7 andere acts debutant op het LVK-podium. Toch viel het mee met de zenuwen. Het gaat echt nog heel goed. De hele dag geen last van gehad. Ik moet zeggen, nu begint het wel een beetje te kriebelen. En de tekst, heb je die inmiddels onder de knie? Ik heb hem nog steeds in mijn tasje zitten. Dus ik hoop het. En denk je dat je het nodig hebt? Wat zeg je? Denk je dat je die tekst nodig hebt? Ik denk het niet, ik hoop het niet. Nee, ik kan het nou wel, denk ik. Achter de schermen moesten Brechtje en Nelleke samen met de andere artiesten wachten totdat ze op het podium moesten. Ook componist Leon Moren was erbij om de dames te ondersteunen en vooral te genieten van het optreden. Nee, ik voel me super en ja goed, ik denk dat dit is een dag die je zal mee gaat maken en ik ga er enorm van genieten. En ja, ik ben in ieder geval stressvrij wat dat er gaat. Dat stress heb ik hier niet bij nodig. En als je dadelijk in de zaal gaat, ben je dan trots? Hoe ga je dat ervaren? Ja, natuurlijk, een beetje trots ben je altijd. Het gaat toch een beetje om een product wat je zelf geschreven hebt. Maar kijk, het is een onderdeel van je leven en dat kun je dan misschien net iets beter dan een ander, maar dat is allemaal een beetje relatief. Brechtje en Nelleke waren al vroeg in de finale aan de beurt. Terwijl de dames eigenlijk als vierde zouden optreden, stond de Venrayse act door omstandigheden als derde op het podium. Vanuit Venray waren bussen vol met fans afgereisd naar Grubbevorst. Na het optreden was het afwachten voor Brechtje en Nelleke. Op welke plaats zouden zij eindigen? De Venrayse fans waren in ieder geval enthousiast over de performance. Super leuk, ja, echt waar. Ja. Ik vond en de zaal deed leuk mee en wij stonden wel een beetje verder weg, maar ja, ik vond het heel erg leuk, ja. En denk jij dat ze kans maken? Ik denk dat ze 8e worden. Hoezo 8e? Ja, dat denk ik. Geweldig, fantastisch. Ja, een mooie performance, toch? Denk je dat ze kans maken om te gaan winnen? Wat denk jij? Het zal lastig worden, hele mooie nummers, maar ik denk wel dat ze een kansje maken. Ja, we zijn zeker tevreden. Ze ziet dat heel Venray hier staat op zo'n mooi podium met Brechtje en Nelleke, was helemaal top. Helemaal top. En heb je al gestemd? Ik heb dus niet gestemd, want hier is slecht bereik. Dus we kunnen hier niet goed stemmen. Maar dat gaan we wel doen. We gaan daar naar buiten en dan gaan we stemmen met z'n allen. Want Venray wil winnen hoor. Dat gaan we ver. Brechtje en Nelleke forever. De stemmen van het publiek waren helaas niet genoeg voor een eerste plek voor Venray. De groep De Toddezek won in eigen huis voor de 3e keer de finale van het LVK. Brechtje en Nelleke waren tevreden met een 17e plek. We hadden natuurlijk geen enkele verwachting van onszelf, dus dit is prima. Nee, echt prima. Dit is de erkenning van 11 punten van het publiek vinden wij echt fantastisch. Wij denken dat Venray hier achter steekt. Dus dat is mooi. Dankjewel Venray. Venray. En niet een heel klein beetje teleurgesteld, echt niet? Ja, natuurlijk wel. Stiekem, je denkt het niet, maar je hoopt het stiekem wel. Natuurlijk. Je gaat er toch voor. Tuurlijk wel. Ja. Nou, wat een feest, het dak gaat eraf. Ja, is echt, wij willen nu die zaal in. Ja. Ik zit nog te twijfelen of ik mijn hakken aanhoud. Ik denk het niet eigenlijk. Nee, ik zou het niet doen. De avond eindigde met de Toddezek die voor de 2e keer hun nummer ten gehore mochten brengen.
Alle artiesten, inclusief Brechtje en Nelleke, kwamen hiervoor nog 1 keer op het podium. Maandagavond kreeg Hai Ronge uit Oerlo het Holtere Pulleke toegekend. Ronge was zelf niet aanwezig in de rooierie om deze bijzondere onderscheiding in ontvangst te nemen. Om die reden kregen de vorst, prins en voorzitter van de Spurriemuk de onderscheiding mee om deze in Oerlo te overhandigen. Het Holtere Pulleke toegekend aan Hai Ronge uit Oerlo. Namens Hai Ronge allemaal bierstig bedankt. Deze felbegeerde prijs in ons bezit in Oelderen, daar zien we natuurlijk hartstikke grots op. Wij binnen als Oelderen zien het namelijk host nooit wat. Dus iedere prijs die wij met kunnen pakken, die pakken wij heel graag met. En in een dorp dat leeft, er werden blunders gemaakt. Dus Oelderen leeft. Dank jullie wel allemaal. Het Holtere Pulleke is de onderscheiding van de Pielhaas voor de grootste misser van het afgelopen jaar. Gerry Peters legt uit waarom deze dubieuze onderscheiding is toegekend aan Hai Ronge. Nou, Hai Ronge van Stichting Alt-Oelderen heeft het Holtere Pulleke ontvangen. Hij heeft een oproep gedaan dat hij van een x-aantal jaren de prinsen wil weten, de foto's wil hebben. Maar zoals in het boek staat van de Spurriemuk, waar hij te raden hij kunnen gaan, had hij natuurlijk geweten dat die prinsen steeds dezelfde waren. Dat er alle jaren dezelfde is geweest, dus dat er helemaal geen nieuwe prinsen waren. Sinds 1951 is Oelderen pas begonnen met jaarlijks een nieuwe prins. Dus als hij even een overvraag had gedaan bij de Spurriemuk, had hij er een hele hoop oproepen in de media kunnen voorkomen. De andere genomineerden waren de gemeente Venray voor het plaatsen van 2 tegenstrijdige verkeersborden bij het fietspad nabij het Nassauplein en de commissie Liedje van de Pielhaas voor de perikelen rondom de uitslag van het Liedjesfestival afgelopen september. Het Pulleke werd dit jaar voor de 22e keer uitgereikt. Dit gebeurde tijdens de presentatie van de carnavalskrant van de Pielhaas. Die krant heeft dit jaar als thema reizen. De vastelavondskrant zit dit jaar in het thema van reizen. Dus we nemen de hele Raad van Elf, we nemen de vakantieergernissen mee. We hebben leuke tips voor de vakantiegangers. En dat is dit jaar het thema geweest van de uitreiking van de krant en het thema van de krant. Het eerste exemplaar werd uitgereikt aan de prins van de Pielhaas. Prins Bart en zijn adjudanten waren zeer tevreden met het resultaat. Fantastische krant met schitterende pletjes en uiteraard mooie teksten. Heb je nog iets gezien wat jou speciaal aanspreekt? Ja, ik zie zoveel mooie foto's van vroeger, van nou. Dat doet me echt deugd. Echt fantastisch om te zien. Super. En waar ga je de krant straks lezen? Nou al. En als ik daar thuis ben, ga ik hem helemaal doorspitten. Ik heb er echt nou al zin in. 2 van de samenstellers van de krant, Barto Hulleman en Paul Rutte, kregen bovendien de verenigingsmedaille overhandigd voor ruim 11 jaar vrijwilligerswerk bij de Pielhaas. Snelheid, vrijheid, blijheid. Onder die noemer presenteerde de werkgroep Glasvezel Venray de uitkomsten van het haalbaarheidsonderzoek in het kader van glasvezel voor iedereen. In 2015 ligt voor alle woningen en bedrijven in de gemeente Venray een glasvezelnetwerk binnen bereik. Dat is de missie van de werkgroep Glasweb Venray. Toch is die weg nog langer dan men door deze uitspraak zou kunnen denken. Het is wel 100% zeker dat er glasvezel komt. Want wij gaan het doen en wij gaan ervoor en wij zeggen nou nergens meer nee op. Dus wij gaan het wel doen. Dus 100% zeker dat het komt. Of het in heel Venray tot in iedere uithoek komt, dat ligt ook een beetje aan de mensen van de dorpsraden en de dorpsbewoners in het buitengebied zelf.
Afgelopen woensdagavond werden door de werkgroep Glasvezel Venray de resultaten van een zogenaamde quickscan en de uitkomsten van een haalbaarheidsstudie gepresenteerd aan dorps- en wijkraden van de hele gemeente. En dorps- en wijkraden hebben gezegd van ga verder. Ze hebben hun go gegeven, dat is het voor ons. En wij gaan nou verder bekijken hoe dat we de organisatie vorm gaan geven. En hoe dat we de volgende stap kunnen zetten richting het werkelijke aanleggen van glasvezel. En die daadwerkelijke aanleg zou volgens de werkgroep in 2015 van start moeten gaan, waarbij de werkgroep Glasweb Venray dan omgezet is in een coöperatie. Kijk, wij zijn dadelijk zelf de exploitant van het glasvezelnet. Dus als coöperatie ga je laag 1, noemen ze dat, ga je dat beheren. En dan zijn we zelf zeggenschap en eigenaar van dat glasvezelnet. Dus iedereen die ook aansluit wordt lid van die coöperatie en is op dat moment zelf bepalend wat er gaat gebeuren. Dus het is voor en door de mensen uit de gemeente Venray. Toch zullen, zoals het er nu uitziet, niet alle inwoners evenveel gaan betalen. Ook daarover is binnen de werkgroep goed overleg gevoerd. We hebben heel erg gekeken naar solidariteit. Dat was ook een van de opdrachten vanuit de quickscan. En er is op dit moment in de quickscan die berekend is, dus de berekening die gemaakt is, zijn de uitgangspunten geweest dat mensen in de kern een bedrag betalen en mensen die in een buitengebied wonen, die zullen per maand een toeslag betalen, omdat buitengebied gewoon veel duurder aanleggen is als in het binnengebied. Maar wij denken dat dat redelijk is, dus door verschil te maken brengen we juist de mensen bij elkaar. Maar mensen moeten het zelf willen. En dat vraagt een stuk eigen inzet. En als mensen het niet willen, wie zijn wij dan om te zeggen het moet? Ik zie eigenlijk persoonlijk geen belemmering waarom mensen het niet zouden doen. En daar zit wel wat in, want wie kent het niet? De problemen van trage internetverbindingen die in vrijwel alle gevallen door telefoon of coaxkabel worden gestuurd. Daarbij wordt steeds meer via internet gedaan. Denk daarbij aan met foto's versturen via de mail, geluidsbestanden via de mail, het social media, de Facebook, de Twitter, wat steeds meer gedaan wordt. Men ervaart ook op het moment dat er in een huishouden meerdere personen tegelijk op het internet zitten, dat het internet royaal trager wordt. Denk ook aan de kinderen die spelletjes doen, wat toch aardig wat meeneemt. Ja, dan is de coax gewoon echt te traag. Dus waar wij nu voor gaan, dat is dit. Het ziet er ook meteen degelijker uit. Elke huishouden krijgt dadelijk 2 draadjes naar binnen. 1 draadje voor de upstream, 1 draadje voor de downstream. En dan kan het feest beginnen. Een zandpad zal veranderen in een digitale snelweg. Maar de daadwerkelijke aanleg zal pas volgend jaar starten. De werkgroep, die is opgericht als onafhankelijk burgerinitiatief, zal in een later stadium dus als coöperatie het beheer van het aan te leggen glasvezelnet op zich nemen. Maar dat heeft geen invloed in de keuzevrijheid van de gebruikers. Nou, maar dat is nog even het verschil. Hè. We hebben het over laag 1, dat is het glasvezelnet. Dan krijg je laag 2, dat is de belichter. Dus degene die het signaal verstuurt op het glasvezelnet. En op laag 3 kun je alle aanbieders uitzoeken die gewoon op dit moment ook glasvezelpakketten aanbieden. Dus daar bepaalt straks, alle leden van de coöperatie kunnen zelf bepalen wie de providers, zo worden die genoemd, wie zij willen hebben op het net. En dat kan zowel de nationale providers zijn, die we allemaal kennen, als mede ook de lokale providers. En met name ook voor die laatste is dat wel heel erg belangrijk. Want ja, die zullen anders met nationale partijen moeten gaan onderhandelen om überhaupt er maar op te komen. En dan is de kans kleiner. Hè? We hebben heel duidelijk gesteld dat juist ook lokale initiatieven een kans moeten krijgen op dat glasvezelnet. Dus dat maakt het ook nog in ieder geval ook op die wijze nog breder gedragen. Kortom, snelheid en vrijheid? Snelheid en vrijheid, dat is precies de goede woorden.